Het 44e Panzer-infanteriebataljon marcheert met 400 man door de stritten van Ljouwert. Dat doch is op 15 april, de dag van de Friese bevrijding. Overste Stam, die Joert op het panzervoertuig aankwam op het Saarloon, stiert er Joert bij stil. En dat hebben ze met name gedaan ook met het Friese verzet. En die hebben zo hard gevochten dat zelfs een Canadese generaal zei: de Friezen hebben zelf Leeuwarden bevrijd. Joert waren 29 militairen beëdigen die nij in het regiment opgenomen worden. 12 van hen leidden de eed in het Friesk aan. Ik zweer dat ik trouw wezen zal onder de koning. De wetten naar Egypte zal. De wetten naleiven zal. En mijn Deljan zal onder de priester. En Medallion zal onder de priester. Xavier, help mij God almachtig. Xavier, helpen mij God almachtig. Het is een dag waarop nog heel tijd de vrijheid bevochten worden moet, zou wat zijn. Lika zondag hierlien doet Hubert Haasdijk van Ljouwert als jonkje van 4 de bevrijding meemaken. Hey, de Canadezen net nog zien? Ja, bij ons, ik ben hier toen in het Klanderhuis ritten en daar reden ze voor langs, maar de tanks. Oors weet ik net zo vol meer van de... Maar dat het wel indruk maken. Ja, dat maakt het altijd indruk.